We hebben een tijd niks meer van je gehoord en we zien een hele nieuwe Wesley. Ja, klopt. Ik zie alles door een oranje bril op TV Oranje natuurlijk. Ik ga hem even opzetten, want je lijkt weer heel groot nu. Er is heel veel turbulentie op het moment. Een soap op Omroep Brabant, een dagje uit met Wesley gaan we doen. We zijn bezig met een concert, een nieuwe single, dus zijn we mee bezig. Dus een hele hoop gerommel rond Wesley heen, goede gerommel. In het verleden hebben we natuurlijk heel veel concerten gedaan. En het is natuurlijk een periode rustig geweest. Dat hebben we expres gedaan om gewoon het rust te creëren en het nieuwe team goed te leren kennen. En ja, we hebben zoveel aanvragen gekregen van mensen die zeggen van ga nog eens een keer een concert doen. Dus die gaat plaatsvinden. Ik denk ergens in de regio Brabant wel, waar de wortels wel een beetje liggen van Wesley en de concerten. Dus ja, ergens in de loop van de tijd, maar gewoon even op de site googlen of tvoranje.nl. En dan gaan mensen het zien waar het is en wanneer. In het verleden hebben we natuurlijk een soap gehad. En er was natuurlijk in één keer veel te gebeuren, veel eromheen, een nieuw managementteam. Dus reden genoeg om een soap te doen en om de mensen te laten zien. De eigenwijs manneke die altijd alles zelf deed. Dat die door de grote managers beter wordt gepakt en gecreëerd wordt naar het ruw diamantje nog scherper te schaven. 12 afleveringen op Omroep Brabant. Mocht je het niet hebben gezien, kijk even op wesley.nl, zie je het weer wel. Het is in principe zo, de soap ga je kijken met ups en downs wat ik in mijn leven beleef. En ja, een nieuw managementteam, dus hele nieuwe avonturen die je gaat beleven. Dromen, ja kijk, Ahoy is natuurlijk een heel leuk iets om ooit te gaan doen, maar... Kijk, ik vind het fantastisch wat er nu gebeurt. En als we kijken naar de kijkcijfers en zo, ja, daar zijn dingen waar je wel over gedroomd hebt toen je begon aan de soap. Maar ja, zo'n droom is weer werkelijkheid geworden. Dus er staan er een aantal op mijn verlanglijstje, maar ja, af en toe kun je dingen beter niet zeggen, maar lekker dromen en dan hopen dat ze uitkomen. En dan zeggen als ze uit zijn gekomen dat je gedroomd hebt.